Partner van Toes in Limburg is Intratuin. Welkom terug bij Toes in Limburg. We begonnen nu over naar het Nederlands. Want voor de pauze hebben we natuurlijk gekald met Bert Brentjes, een gearriveerd talent uit Limburg. Maar hier zitten 4 schone dames hier naast mij. Dat is het toekomstig talent van Limburg. En de aanvoerster die het allemaal schuld is Diana Olierook. En Diana, wij gaan het gewoon in het Nederlands doen. Heel dat fijn. gaat jou beter af, heb ik gehoord. Ja, ik doe het soms wel in het Limburgs, maar liever in het Nederlands. Ja, nou, en we willen de taal in het Limburgs ook schoon houden, dus we gaan gewoon in het Nederlands. Diana, jij zit hier met 4 mooie jonge dames. Ja. Jij hebt een factory, een Junior Star Factory. Ja, dat klopt. Vertel Limburgers, wat is dat? Dat is een conceptje dat ik ongeveer 1,5 jaar geleden heb opgestart. En daarbij geef ik kinderen tussen de 6 en de 12 à 13 jaar ongeveer zangles. De ene week krijgen ze individueel zangles en de andere week een uur groepsrepetitie. En we hebben niet alleen aandacht voor zangtechniek, maar ik let ook heel erg op performance. Hoe sta je op een podium? Hoe entertain je een publiek? En dat soort zaken. En ja, dat oefenen we op die groepsrepetities. En ongeveer 2 keer per jaar doen we een concert met alle leerlingen, waarbij ze dat kunnen uitvoeren. Je bent daar heel kritisch in, want de meeste mensen zullen zeggen, hey, die Diana die ken ik toch, dat kan van Pitchlight zijn, dat kan van je eigen band zijn nu, maar dat kan ook zijn van daar zit muziek in. Klopt. Daar zat je in de jury, daar Ja. was je ook heel kritisch, hè? Hoe is Ja, je dat was ik zo bevallen? kritisch? Ja, ik vond het heel kritisch. Ja, en terecht hoor, terecht. Hoe is je dat bevallen? Dat vond ik hartstikke leuk om te doen. Ja hoor, zeker. En ja, als er nog een keer een ronde komt, dan zit ik graag weer in de jury. We gaan dat zien. Jij bent zangeres, eigenlijk met de paplepel ingegeven, want Ja. jouw moeder was zangeres, maar ook je opa Ja. was zanger en accordeon. Klopt. Ben je gedwongen? Want ik zag op 3-jarige leeftijd moest je die bühne al lopen. Nee, ze hebben me nooit gedwongen. Maar ja, goed, ik zat in mijn moeders buik, zeg maar. Het was al avond aan Toen zong je avond al. stond ze al te zingen op bruiloften. En ja, toen ik eigenlijk heel klein was, inderdaad, toen ik een jaar of 3 was, stond ik al naast haar op het podium. Ik vond dat prachtig. Als ik maar even mee kon, dan ging ik mee. En ook als er iets op tv was van een kinderprogramma waar je kon inschrijven dat je ergens kon zingen of dansen, dan ja, schreef ik zelf de brief. En Want je hebt op grote show, landelijke shows gestaan. Op Ja. de jeugdige leeftijd las ik. En noem eens wat programma's wat de mensen zeker kennen. Telekids, Geef Nooit Op, Ministars, ja, Vara's Kindersongfestival. Dus je weet wat die meisjes nu voelen op dit moment. Je weet hoe Ja. zenuwachtig of ze zijn, hè? Ja, nou volgens mij hebben ze het goed onder controle Ja? hoor. Ja. Echt waar, dames? Geen zenuw? Helemaal niks? Bijna niks. Oké. Hey, vertel eens wat over de dames, want dat kun jij misschien het beste doen. Hoe komen deze dames bij elkaar? Want het is wat anders dan een kinderkoor, hè? Het is kleiner natuurlijk. We zijn Ze absoluut beter geen getraind. kinderkoor, Wat is nou nee. het verschil Ja. met zo'n kinderkoor? Want je kunt op een kinderkoor gaan als je jong bent. Nou, sowieso is inderdaad Junior Star Factory, dat is dus inderdaad het grotere geheel van waar deze dames uitkomen. Dat is inderdaad absoluut geen kinderkoor. Het grote verschil is dat ik echt bezig ben met solo-artiesten trainen. Is een beetje een zwaar woord, Ja. maar ik bedoel, Komt het wel op neer? ik probeer echt solo-artiesten ervan te maken. Dus iedereen heeft in een concert van ons gewoon zijn solo-moment. En natuurlijk moet je ook soms een stapje terug doen en de backing vocals doen of een dansje. Maar iedereen krijgt zijn solo-moment. En bij een koor sta je meestal een beetje verscholen en dan sta je allemaal maar wat mee te zingen. Nou weet ik dat je sommige ouders vaak moet afremmen, want die zijn zo enthousiast over die kinderen. Moet je dat ook vaak? Dat ouders vaak enthousiaster zijn dan de kinderen, want ze willen een Nou, sterke... ik heb het nog niet zo meegemaakt eigenlijk. Ik heb het idee dat eigenlijk alle kinderen die op les zijn het zelf gewoon wel heel erg leuk vinden. En ja, als er kinderen zijn die het niet zo leuk vinden, ja, dan vallen ze ook meestal wel weer snel af. Dus, Hoe kun je je aanmelden? Jij bijvoorbeeld, hoe ben je op die school terechtgekomen? Hoe heb jij Diana leren kennen? Ja, microfoon. mijn moeder zocht op internet op van zangles en toen kwamen we bij Diana uit. En toen dacht je, dat is hem, yes. En hoe ben jij erop gekomen? Ook, Ik was een keer bij een optreden en toen zag ik haar en toen hoorde ik van mijn moeder dat het de zangjuf was van dat meisje. En toen dacht ik zo van, oh, wat is een leuke meid, zullen we daar eens gaan kijken? En aha. Want jullie kenden elkaar voorheen niet, hè? Want ik heb gehoord, jij kwam uit dezelfde gemeente als ik. Van Urmond kom jij, hè? Jij komt van Urmond, hè? Ja. Hoe ben jij dan van Urmond daar bij Diana uitgekomen en bij deze meisjes die van eigenlijk over heel Limburg vandaan komen? Ik zag haar in de krant staan. En toen heb je meteen gezegd, yes. Ja, ik dacht, daar wil ik wel bij zitten. En heb ik me aangemeld. En is het al tegengevallen of valt het mee? Het valt mee, het is heel erg leuk. En
Ja. En dat geldt voor jou ook. Wil je echt artiest worden later of zeg je, ik vind het een leuke hobby? Ja, ik wil echt later artiest worden met deze 3 geweldige meiden. Ja. Zo. Ja, niks verbaast mij meer, Diana. Zeg, hoe train jij die mensen? Train je ze individueel, zeg je, maar ik denk ook als groep, hè? Want ze staan hier vandaag als groep. Ja, dit is eigenlijk een groepje dat is uit de Junior Star Factory voortgekomen. Ze hebben zelf de naam ook bedacht. Ze hebben zelf de Junior Star Chicks, die naam hebben ze zelf verzonnen. En eigenlijk hebben ze elkaar leren kennen bij de voorbereiding van een concert dat we deden met z'n allen. Swing with Kids, dat is een mooi Limburgs project. Maar een groot orkest was het? Een heel groot orkest, 90 muzikanten. man. En ja goed, deze 2 dames die hebben in mijn clubje in Roosteren /Grevenbicht les. En deze 2 meisjes in Heerlen. Dus normaal gesproken hebben die samen geen les. Maar bij de voorbereiding hebben ze elkaar leren kennen. En we zijn toen ook blijven slapen op een kamp met dat orkest. En dat was heel gezellig. Ja. En zo hebben ze elkaar leren kennen. En zijn ze leuke, goede vriendinnen geworden. En is er uiteindelijk dit clubje uit voortgevloeid. En kijk je ook een beetje, passen de stemmen bij elkaar? Of kijk je meer van, passen de karakters bij elkaar? Nou, eigenlijk is dit heel spontaan ontstaan, hè. Ik vond het eigenlijk zelf gewoon allemaal heel leuk om dit samen te gaan doen. En ja, het zijn eigenlijk allemaal talentjes die zowel een goede stem hebben als die ook performance hebben op een podium. Die gewoon op een podium durven te staan. En ze kunnen het supergoed met elkaar vinden. Dus, Dat is ook belangrijk. Ja. Hoe promoot je ze? Want in juni hebben ze de eerste single uitgebracht. Dat hebben we gehoord. Fantastische muziek. Maar hoe doe je de promotie? Je zit er vandaag hier bij TV Limburg. Ja, onder Kom ook niet andere. uit de lucht vallen. Nee. Hoe zet je ze in de markt? Nou, we hebben een prachtige flyer gemaakt. We hebben een website. Ze hebben een videoclip opgenomen. Die staat ook op YouTube. En die is al echt 1600 keer bekeken. Dus dat gaat hartstikke goed. Via Facebook en zo natuurlijk. We proberen in de krant te komen, radio en televisie. En proberen iedereen aan te sporen om het liedje te downloaden. Want op die manier kunnen ze wellicht de top 100 binnenstromen. En ja, dan is we zijn wel zover. Ja. Nederlands veroveren. Ze kunnen echt officieel op iTunes of via de website kunnen ze downloaden. En ja, het zou natuurlijk ontzettend leuk zijn als ze een hitje kunnen scoren. Want Ja, ik mag wel even een persoonlijke vraag stellen aan de dames zelf. Tuurlijk. Hè? Jullie zijn al een beetje helden in jullie eigen plaatsen. Hè? Hoe is het met de jongens? Hebben jullie, wij noemen dat dan groepjes als dat bij de heren is. Hebben jullie al veel support? Lopen de jongens al achter jullie aan? Nee, nog niet. Nog niet. Dus, Nou. ja? Ja, misschien achter jou, maar... Nee, we hebben een fan hoor. We hebben een fan bij ons vandaag. En achter alle 4, of is dat... Merken jullie al iets dat je zegt van, hé, jongens kijken toch anders naar me op school? Nee, niet echt. Nee? Nog geen last, jullie? Nee. Ja, ik zou het ook een kennen als de ouders erbij waren, daar gaat het niet om. Ja, niet dan. Wat is jullie grote droom? Dadelijk landelijke televisie, Eurovisie Songfestival, daar kan ook iedereen naartoe, dus waarom jullie niet? Wat is jullie droom? Nou, wat willen jullie? Beroemd worden. Zangeres worden. Doorbreken. Ja? Doorbreken? Ja. Ja. En willen jullie verder als groep of zeggen jullie toch liever, gaat toch liever voor die individuele victorie? Groep. Nou, ze kunnen misschien daarnaast later ook nog wel solo iets bereiken. Hè? Voorlopig is het een leuke start zo met z'n vieren. Oké. En hebben ze nog belangrijke projecten voor de boeg? Die single is er, televisieoptreden is er. Gaan ze nog ergens iets doen waar mensen van Limburg zeggen, nou, als ze optreden, dan ga ik er naartoe? Ja, we hebben wel een aantal optredens staan, maar we zullen ook alle optredens wel gewoon eventjes aankondigen op de website. Dus dat is juniorstarchicks.nl. Ja. En Chicks is dan met een X op het einde. En daar zetten we alle optredens wel op en ook op de Facebook. En dan hopen we de mensen te zien. Ja, fantastisch. Zij gaan optreden nu. Misschien dat jij even zegt wat voor liedje het is. Wie heeft het geschreven? Ja, nou het eerste liedje, dat is dus ook echt hun eigen single. Dat heet Laat je gaan en dat is op de melodie van Let's Get Loud, een hit van Jennifer Lopez. En Frans Hermans die heeft daar een Nederlandse tekst op geschreven. En dat is de bekende tekstschrijver uit Schimmert, meen ik, hè? Ja, klopt. Nou, Heel dan goed. hebben jullie een hele goede tekstschrijver, een hele goede begeleiding. Ik wens jullie verschrikkelijk veel succes. Maar aan de ambitie zal het niet liggen en ik denk dat jullie er gaan komen. We gaan nu naar jullie luisteren. En voor de kijkers thuis, en dan rond ik toch weer over in het gewone plat, moet ik gewoon nog even aankondigen dat we een prijsvraag hebben. We hebben ze nu nemen in beeld, maar met wieveel dames wordt die groep? Je kunt dadelijk nog stiekem even kijken, dus je kan een beetje voetelen. Met wieveel dames wordt die groep? En degene die dat goed heeft, die kan ons mailen naar www.tvl.nl en die kan 4 kaarten winnen om deel te nemen aan de Heuvelland Vierdaagse. Dus fantastisch toch met dit weer en met deze omstandigheden. En we gaan nu luisteren naar het optreden van deze fantastische groep.
de wolken, baby. Ik loop op de wolken, baby. Ik loop op de wolken. Ik loop op de wolken. Ik loop op de wolken. Echt waar. En wat een gevoel. Hey, de zon komt naar en wat een gevoel. Hey. Ik loop op de wolken. Ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon, ik voel de zon, ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon, ik voel de zon, ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon, ik voel de zon, ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon, ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon, ik voel de zon die naar me lacht. Ik voel de zon. Ja, en de richtige Limburgers die weten het natuurlijk al lang. Zondag aanstaande is een Buchten het ZLF, het Zuid-Limburgs Federatiefeest, waar maar liefst 60 schutterieën bijeenkomen om met elkaar te gaan scheten, om de beste marketensen te zoeken, om de beste koning te zoeken. En weer zijn al in Buchten geweest om eens te kijken of dat schutterfeest al leeft. Dit weekend is het ZLF in Buchten. En dat leeft heel erg in het dorp nu. En we wouden zelf ook gaan doen. En hebben we een actie bedacht om het ganse dorp te versieren met Limburgse vlaggen. We hebben dat met 2 man, Nicole en ik, we hebben dat op ons genomen. We zijn de ganse optochtroute afgegaan, bij alle lui hebben we aangebeld. Ons plan uitgelegd en gevraagd of jullie met willen doen om een Limburgse vlag te kopen. En dat is ja, een gigantisch succes. Voor op het moment hebben we 235 vlaggen verkocht. Dus ja, het leeft heel erg hier in het dorp. Hallo, we komen nu de vlag brengen van het ZLF. Als je wilt, ja, als je wilt, mag je zo wel ophangen. Ik wil eens even kijken. Hè? Ja. Dat doen we eigenlijk omdat we het gezellig vinden als het dorp een feestelijke sfeer heeft op het moment dat die schutterie door het dorp trekken. Ja, we krijgen heel leuke reacties. Lui die ons nalopen omdat ze ons gemist hebben. Lui die bellen, we krijgen mailtjes. Ja, het is echt hartstikke leuk. De lui vinden het zo leuk en het ziet er prachtig uit in het dorp. Het ZLF leeft hier in het dorp. Het is een hele grote groep die met in de organisatie zitten en voorbereidingen. Maar er zijn natuurlijk ook lui die dat niet hebben. Maar zelfs die lui, daar bellen we aan en die zijn heel enthousiast van veel willen op die manier meedoen en verkopen een vlag. Nou, het is hartstikke leuk dat ZLF in het dorp is. Alleen het is midden in onze vakantie, dus we kunnen helaas niet zelf gaan kijken. Maar ja, we doen wel mee met de rest. Een vlaggetje ophangen. En ja, ik weet ook dat de buurt hier behoorlijk betrokken is. En dat er hard gewerkt wordt om het tot een groot feest te maken. In a city like mine, there's no point in fighting. Naar aanleiding van de vraag van de voorzitter van de schutterie hebben we weer de winkel proberen te versieren. Dat in het kader van het ZLF, doordat er zoveel mensen naar Buchten toe komen en dat helemaal leeft in Buchten, hebben we gevonden dat we er ook aan mee moeten doen. Hier staat dus de schutterie van Buchten helemaal in miniatuur nagemaakt. We merken heel erg dat de klanten, en ook niet zijn de klanten van Boetendorps, naar de etalage komen kijken, omdat dit toch wel een unicum is, die kleine schutterie. Het ZLF is heel erg belangrijk omdat er ontzettend veel mensen naar Buchten toe komen. En ook in de gemeenschapszin van Buchten, doordat we weer een hele mooie schutterie hebben in Buchten, is het ook heel fijn dat eens op de 60 jaren ongeveer zo'n ZLF georganiseerd wordt. Dus we zullen het niet meer meemaken. Ik heb persoonlijk niks met de schutterie, maar ik vind dat we een prachtig korps hebben. En ik vind ook dat eigenlijk alle lui eraan mee moeten doen. Dus ja, en we gaan zeker kijken. Dus we zitten ook 's avonds in de tent. Nou, ik ben geen schut, maar ik vind de feesten altijd wel leuk. Ik hou namelijk van feesten.
Ja, en dat wordt het weer voor Toes in Limburg voor vandaag. Morgen zijn we er weer en dan zit hier op de bank topadvocaat Theo Hiddema uit Maastricht. En Wiel Verhezen, de bekendste wielerjournalist die Limburg op dit moment nog heeft. En als artiest hebben we niemand minder als Torres Blues. Dus ik zou zeggen, morgen kijken naar Toes in Limburg. Partner van Toes in Limburg is Intratuin.